Haast oeral in West-Europa hebben trekvogels het dreig. In het nauwdreun troch de intensieve loonbouw. De skriezen zijn een van de belangrijkste breedvogels in Friesland. Maar ze binnen in een aantal hut achteruit gaan. Deze vogel wordt daarom ook wel zien als boodschapper van de vererming van ons platteland. Van de biodiversiteit in Friesland. Yellow two, Ja. blue, yellow line. Yellow blue, Yellow line, yellow line. Oké. dat is hem. Die vlieg kwekt, ja. Dus is ze weer heel skuw. Zeg, die vlakken die komen kijk omheen. Sietse Pruksma en Teune Spiersma vertellen oerl het verhaal van de skriers. Een muzikant en een bioloog. Ze reizigen de trekroutes van de skriersdel en gaan in Afrika en ook in Spanje en Portugal. Ze tellen de vogels en jouwen ze zenders en volgen ze via de satelliet. Volgens mij is het prima. Prima, hè? Toch? Dus het wel zetten. Doe maar, joh. Hey. Ja, doe maar, joh. Juist. Hey, Keurig. doe maar, jongen. We weten een aantal plekken bij ze stoppen. Dat is dus dan in La Rochelle in Frankrijk, Extremadura, Lissabon en Doñana en Afrika natuurlijk. Maar ik in Engeland, dat binnen de IJslandse skriezen en dus die breeden dus ik op IJsland. Dat binnen de punten die we nemen als voor het Reiziger in het festival. Sietse en Teunis ben ik van de burgerbeweging die hem inzet voor een minder industriële manier van landbouw. Die beweging heet nou Koning van de Graaide en dit draagt ik bij aan het programma van Ljouwert het Culturele Haardster 2018. Farmers and godwits have been friends for a long time. And then probably their numbers peaked around 1960, almost the year that I was born. And at that point there were 120,000 pairs in the Netherlands. But farming practices continue to change. As you all know, it's no longer just fertilization. It's not limited drying, but it's the use of a lot of fertilizer, the use of agrochemicals. There's bigger machinery that needs to go on the drier soils. There's a lot of plowing and reseeding, and the fields have become much bigger. There's more happening. There's only one type of grass in most meadows. The herbs and the flowers have disappeared. The cattle have also more or less disappeared from our countryside, and the swards are mown time and time and time again, up to 8 times per season. And you can imagine that in such a place it's very hard for a godwit to live. And in this way we have lost our countryside in many ways. At least we lost more than 96% of our countryside. We have kept small bits of flower-rich meadow, but 96% of the countryside has been turned into this. And as a consequence, we have seen a dramatic loss of black-billed godwits in our country. And there's probably only like 20,000 pairs left at the moment. Zoals het in Friesland opgroeit en dan ga je naar boeten, dan komt het vogeltje in. En die vogels die vertellen prachtige verhalen, het verhaal van de trekvogel. En zo, ik ben opgegroeid met skriers, maar die skriers is eigenlijk, dat verhaal is heel tijd groter worden. Want toen bleek die skriers, dat is net alleen een hele interessante vogel op te onderzoeken. Je kent er een soort biologie uit wel, maar dat bleek echt nog een vogel te wezen. En dat wist ik eigenlijk wel. Met natuurlijk voor alles om vasthingen. De hele ontwikkeling op het platteland. En boven dat, het verermen in biologisch en ecologisch zin van dat platteland, dat ging in een hoog tempo terug. Dus verschrikkelijk ongereisd daarover. En verschrikkelijk ongereisd om de skriers en de liep en de jurk en om alles kwijt te zien. Dus bij u aan de keukentafel wordt er toch wel regelmatig over emigreren praat. Van waar we hier wil wonen. Wauw. Wat is je jong? Daar gaan ze. De kraanvogels komen, de skrieren. Geweldig.
Ik wie op een gegeven moment een soort aarsziekje. Toen ben ik wel toen was ik 12 of zo. En dan op een gegeven moment heb ik het wat lezen litten. Daarna kwam ik bij in het loon. Ik denk dat er een ieder 4 of 6 tussen zitten hier. En toen zei ik eerst dat het heel erg verloren. En god, dat ging wel hurt ik al. En nu ben we weer het zie je 15 jaar verder en dan is het juist wel van bliksem. Het is wel heel stil om het worden, hè. En het is wel heel erg monotoom in het loon. En je bent soort met teuners op paard en dan je krijgt er steeds meer kennis van. En dan weet je, tegen het onderzoek weet je dat er steeds minder vogels leven. Hoe komt dat dan? Nou, tegen het onderzoek zie je dat de verschillende factoren binnen waar dat van komt. Nou ja, en dan merk je van, ja, en hoe herkennen we dit dan stoppen? Amalia. I don't know what you think. It's a name, it's a Spanish name. And most Dutch people would think of a little princess, the crown princess, that will one day rule our country. But actually, what we think about is this Amalia, a godwit captured close to Santa Amalia in the Extremadura. And Santa Amalia, the saint of the godwits, is kind of our heroine in our story. And the reason she is the heroine is because we know a lot about her, and the reason we know a lot about her is that she carried satellite transmitters, so we can follow her movements. Amalia goes, Amalia flies, and Amalia shows what her life is. In late February or early March, you can feel that migration is in the air. The godwits will fly up, make movements, do quite subtle cries, and then they may take off towards the north. Amalia had the unfortunate move to breed on an intensive agricultural piece of land. This happened in the 2 years since we have marked her in the Extremadura. She had no recruitment at all. De boeren die willen wel. En de boeren die hebben een vogel gehad, een natuur gehad. In plaats van die plankgasmethode van het maar ja, van de Chinese merken produceren. Wat ik heel goed snap. Ja. Ik zie net van het mooi net en dat mooi. Het giet er even net uit. Het met beide naast elkaar bestaan. Alleen het is nou uit balans omdat het ene alleen nog maar bestaat en het andere is er niet meer. En dat doet me wel zeer, want ik merk gewoon dat mij emotioneel raakt. Dat ik die vogels net meer heb, dan raakt het mij dat. Dat raakt me echt. Ja. Beetje jaren, man. Stop je dat nou in je muziek? Ja. Ik ben Sietsetjenkom
En die bleek een enorme interesse voor skrieren te hebben. En dat maakte hem tot een heel interessante figuur natuurlijk. En verder, ik hier natuurlijk wel van alles te vertellen. Ja. Maar als bioloog ben je net goed in het vertellen van verhaal. Nee. Dus mensen die het muziekmaatje kennen, of die theatermaatje kennen, of die film kennen, ja, die kunnen verhaal vertellen. Dus wij vonden elkaar in de skriers eigenlijk. En toen bleek dat hij een hele grote belangstelling te hebben, een goed ringlijst te kennen. Het belangrijke oorskip in mijn brood. Dus ik zou naar een keer mooi op expeditie. Ja. En dus hij is mooi naar Mauritanië, we zijn later te keer naar China west, we zijn te keer op het Waardwest. En tegelijk leerde mij oormeester kennen. En toen ben wij begonnen met station Friesland praten over de toekomst van Friesland. Ken dat net logischer, ken dat net beter. En daar is de Koning van de Graaide letter uitgegroeid. Dus red line, yellow flag, line blue. Ah. Line blue. Du hast wetenschap, du hast de kunst, zeg maar, en du hast de innovatie. En die draai je eigenlijk altijd los van elkaar. En die gaan naar eigen gang. Eigenlijk van die lietse terpjes. En wat we eigenlijk met de koning doen, als dit de koning is. De koning van de Graaide is een proces van 15 man, een burgerinitiatief. Die zei van oké, we doen de gedien niet, maar we gaan maar een gang. Die gaat er tussenin zitten en die probeert uiteindelijk, als er deze draait, dan ben je oor niks te draaien. Snapst? En uiteindelijk kunnen we net zonder elkaar. De wetenschap heeft ons nodig om het verhaal te vertellen. De muziek. De muziek, de film, de dans, de poëzie, de literatuur. Want dat gaat over het cultuurlandschap, het gaat over waar we binnen. En dat is Jessa in Spanje, waar dingen ontveroordeeld binnen. Dat is in Nederland zo, dat is in Portugal zo, dat is in Frankrijk zo, in Engeland, overal waar we komen is dat zo. En als het zo'n proces in gang zetten kist, dat is natuurlijk geweldig. Bij Koning van de Graaide hebben haar in Wielers tientallen burgers en boeren oorsletten, wetenschappers en vogelbeschermers. Ze willen het verlies van biodiversiteit op een politieke agenda krijgen in Brussel, Den Haag en Ljouwert. Ook is er een gilde opgerucht van boeren die het op een meer ambachtelijke en natuurvriendelijke manier melken willen. Bij Koning van de Graaide worden kunst, wetenschap en innovatie bij elkaar gebracht om de biodiversiteit rond te krijgen op het platteland. De reis gaat naar Zuid-Spanje, waar de skriers op haar tocht eten vinden in een natuurlijke lagune. Ik hier zo yes, ik wie op ziek naar de keizeraden. En dan kan het volgens zo'n afleen. En zo direct bij jou is er geen erachterin zit. Wacht. Ja, dit zijn leppelbekken. En daar rennen hier een stuk of 100 denk ik in totaal wel. Ik ben ook correct ontklont erin. Er zijn nog meer vogels als je erin verhoren die is nog fretten. Maar de rest die gaat nog sliepen. En ik denk dat ze de hele dag sliepen. En dan dan beginnen ze met eten. En een van die vogels in elk geval die komt uit Nederland. Die is herkenbaar aan een gele vlag en een paar kleuringen. En ik zit er nog correct achterin, dat is een Spaanse vogel. Dus die leppelbekken hier, dat is een mix van vogels van hier en vogels van thuis. Integratie. Ja, dat is eigenlijk het thema van de hele tocht natuurlijk. Om de link tussen de verschillende plakken, dat zusje Faddy. Maar hier is dus nog die biodiversiteit. Ja, dit is de lagune hier. Bij het dorp is natuurlijk een prachtige wetterwildgebied. Daar is allemaal ook soorten hier. Daar is de ooievaars, jerebarres, daar is de flamingo's, daar is allemaal ook een soorten ooien. Er zitten liepen, de skriers zitten achterin. Die zijn nog net zo makkelijk te zien. Hebben we dat nog in Friesland? Ja, eigenlijk hebben we hetzelfde wel een beetje. Maar hier zit wel wat meer soorten, ja. Langs de trekroutes van de skriers komt in 2018 een reizigend festival, waarmee het aandacht vregen wordt voor de ontwikkeling van een meer mens- en vogelvriendelijke landbouw.
Ziet werken aan een vogelsymfonie, die in 2018 uitvierd worden zal door fanfarekorpsen uit de Lon waar de skriers langskomt. Als we straks het reizen in het festival willen, dan hebben we locaties nodig waar we misschien wat waan kennen, toch? Dat we het vieren willen van wat we willen. En het is natuurlijk een prachtige locatie. Er is hier een geweldige akoestiek, het is ontdekt. En tegelijk heeft dit geweldige uitzicht van bij al die vogels zitten. Dat is natuurlijk super. Lipke, is het een vliegen? Hij vliegt echt met een buik, joh. Een lip. Die er, ja, daar zit er. Geweldig, hè? Ja, mooi, dat kan. Die jongen komen er van vaders langs in Sevilla. En die komen hier straks ik te spelen. En die vieren het allemaal eens mooi. Die gaan straks al die vogelsymfonie spelen bijvoorbeeld. Dat is toch geweldig? Dat we hetzelfde gevoel krijgen van, goh jongens, dit is toch geweldig dat we dit waarmaaien en dat we sjoggen van wat er in de wereld misschien bad. En dat we een omslag maken in denken hoe belangrijk het landschap voor ons is. En hoe wij daarin staan als mens. In de buurt van Sevilla ligt een vogelreservaat midden tussen de riesvelden van een paar duizend bunder. Hier overwinteren een soort vogels, waaronder ook de skriers. Het team van Koning van der Gruyde laat je contact met Spaanse vogelbeschermers en biologen om te zien met welke problemen ze hier te krijgen hebben. So, welcome. And good luck for the King of the Meadows. And for your project in Friesland. El Rey de los Prados. The birds in here, they normally sleep and they rest here during the day and they go to the rice fields during the night. I mean, we know that normally they feed during the day in the rice fields and they go to the wetlands during the night. And in here is completely the contrary, because I mean the thing is the shooting. I mean, birds are normally shot during the sunrise or during the sunset. Also godwit. Well, unfortunately, sometimes yes. There are some people in this area, this part of Spain, that they need that money for eating and to feed their families. And even sometimes, even they use those birds to cook with rice because that's the food they are going to have along the day. And I mean, normally they look for ducks or they look for snipe, but if one day at the sunset they get godwits, they get godwits. And in fact, this winter I got a transmitter and was brought by one of these people because they are not bad intentioned people. I mean, they are doing that because they do that. Said, well, Beltran, I found this funny thing in this funny bird, and was a transmitter from the Netherlands. Yeah. I mean, he knows that he don't think that he's doing something wrong. And I mean, he tries to be loyal. Na wat ontruinen komt de directeur van het vogelreservaat met zijn grootste probleem. Dat zijn de struipers. This is my car. My car has been broken. I am in permanent fight with illegal poachers. People that shoot birds that they are not allowed to. And every single day, sir, every single day is a fight. But you were in the car when they shot? No. They break it here, or they have shot my dog. They break the glasses of my car. They punch the wheels of my car. Een van de belangrijkste vogelbeschermers van Spanje neemt dus mooi naar een particulier reservaat. De marmeroin en de knobbelmerkel binnen hier voor uitsterend behoorden. De grootste gevaren voor vogels in dit gebied binnen net alleen de jacht, maar ook rotten die het aaien opvreten, maar vooral ook botulisme en pesticiden. Pestiziden machen das Wasser total vergiftet und die Tiere, die vom Wasser abhängig sind, die sterben auch natürlich. Ja. Wir hatten auch hier große Probleme von Botulismus. Alle Zugvögel, die von Europa bei uns überwintern, die haben wenige Plätze zum Rasten. Da gibt es eine große Konzentration und da gibt es Botulismusprobleme. Ja. Und da gibt eine Seuche geben, die sehr viele Tiere töten. Was denken Sie von das Programm König auf die Gruyde? Ich finde das wunderbar. Denn das macht zusammen Natur und Kultur.
aber über viele Länder. No? Also Zugvögel kennen keine Grenzen. Sie brauchen Trittsteine, wo sie überwintern können, wo sie Futter finden, wo sie von den Jägern auch geschützt werden. Und dieses Projekt für die nächsten 3 Jahre wird wunderbar sein, um auch für die ganze Bevölkerung in Europa, in Belgien, in Frankreich, in Spanien, Portugal und auch in Afrika zum Denken bringen, dass wir zusammenarbeiten müssen für die Natur, für die Kultur und für die Lebensräume der Vögel, die gefährdet sind. Krijgt als in Friesland is ook in Spanje de Europese landbouwpolitiek mooi verantwoordelijk voor de achteruitgang van de biodiversiteit. Maar subsidies werden Spaanse boeren stimuleerd om meer bargen en kei te houden. Ook in een traditioneel graaide zoals de Ehesa, met kraanvogels haar vorjen met gazen, kroeden en de ikels van de kwark-iek. De kraanvogels zie je nou een goed hinnenkomen op de riesvelden, met ook de skriers hem vol eet voor de lange reis naar Friesland. Dit wie een plak werd wel 30.000 skriers gebruik van maken. En dan praten we het 10, 15 jaar te bek. Dat is nu ongeveer 5.000, dus we hebben hier ongeveer 50 van de vogels dit jaar in deze Spaanse regio zitten. De rest zit op het heden in Portugal. Nou heeft dat 2 verklaringen, dat de Portugezen hebben het hun helemaal aan het zin maken. Of je bent dingen aan de hand, maar je bent ook dingen aan de hand. En die kraanvogels, die je nou een heel zit binnen, die rukken als het ware op. De laatste jaren wordt kennelijk in de Hesa wordt de druk opgevoerd omdat er meer bargen per hectare, meer kei per hectare opzetten worden. En die concurreren de kraanvogels, die trouwens ook heel talrijker worden binnen, die concurreren die eruit. En die komen nou discount uit. En die concurreren op met de skriers. En dat lijkt erop dat die de skriers die er weer uitdrukken. En zo is het alle jaar wel continu in beweging. Godwin. Refugiados com comida olham para baixo e nós aquecendo a vaidade em consumo, tirando o tapete à bicharada, 8.000 quilómetros sem estrada. We are not very happy to live in this world, and we want to change that. And we want to reach out to all of you here tonight to join that enterprise. Because what we basically have to do, we have to regain the flower-rich meadows, to regain things that we have lost. Now, this is not just a sentimental journey. We think there's lots of good economic, health, and all kinds of reasons why we should try and do this. This is a long-term vision, and long-term visions you can never reach on your own. You have to unite, and this is what we try to do. And I'm an optimistic man, I must say, because I think there's so many good reasons to reverse the changes we have wrought upon the landscape that I have very high hopes that Orey, the Lauplados, the king of the meadows, will increase again in the future. I really enjoy the fact that they decided to do like a performance. I felt that the musician and the professor were very interconnected between them, and actually at the end they hugged, so I felt really that. And in between of them you had the image, and it's like the image made the bridge between the sound of the bird and the knowledge. And everything is interconnected, like not only in the performance, but of course in the world.
in the diversity. So I think it was a really interesting way to send the message to the audience. I really enjoyed it. Do you think the message will spread into Portugal? Yes, I think so. Of course. We must do it and after say yes, it works. But anyway, yes, I think that you saw how many different people was here, and it's not something new. It's completely what is a presentation of a project for 2018. And anyway, there are lots of people here that was interested, curious to know about what is it. And the idea of the birds, and the idea of this relation between the science, the culture, and the art in general, I think that is very good. De culturele haast, dat is voor mij geen doel, maar een middel. Ja. En ik ben natuurlijk hartstikke blij met dat er is. De aandacht op jou wordt en ik hoop dat we bij elkaar de kracht hebben om er iets heel moois van te maken en echt dat middel broeken om echt wat werkelijk zien te laten in Friesland. Want ik heb de meesten in Ljouwert, de bewindvoerders was vregen, maar ja, 2018, wat was er dan zien laten de meesten? Ja. Want als het zo trok is, zou het nou. Ja. Dan kun je niks meer zien laten wat uniek is, want dan maken ze de landscape. Was de oerloppen vooral het Finekerst. Ja. De vogels die is de oerl in Europa Finekerst. Wat is het punt? Maar een taal die op sterren een idee is. Ja. Dus maar het was zorgen dat er in 2018 die opwaartse beweging, dat die er natuurlijk al is. Wat je uiteindelijk wil, is je kan het heel goed het negatieve hebben. En dat raakt mij, ik word er emotioneel van. Maar je kunt het ook omdraaien. En ze zeggen, juist die rijkdom die er is, en die er wie, dat vind ik belangrijk, dat mensen dat mooi krijgen. En het is net alleen de rijkdom van en de kwaliteit van het leven in de zin van wat jij om vogels. Maar wat ik zorg in het land qua bloemen, en insecten. Maar wat we eten, we eten niet elke dag boerenkool. Als we elke dag boerenkool eten, dan ben ik hartstikke gek. Nou, die kant giet het al uit, bij wijze van spreken, hè? Als metafoor. Dus we willen juist die diversiteit moet je vieren. Als nou in het proces uitgeleid wordt zo tot een cultureel feestje, dan is dat natuurlijk een enorme teleurstelling. Dat is zonder meer zo. Maar goed, daar ga ik totaal net van uit. Daar ben we maar al bij. Maar in onze groep zeggen ze wel, ja, we houden het wel in de gaten natuurlijk. Dus we willen geen uitkleierij.